maken, want ik heb vandaag een hele leuke dag. Ik ga vandaag namelijk mijn fotoshoot houden, samen met Studio Halenbrand, met Kevin Halenbrand en Jukens. Kevin Jukens natuurlijk. En ja, ik ben nu mijn make-up aan het doen, de basis zit erop, mijn wenkbrauwen heb ik gedaan. Straks ga ik mijn haren nog eens een keer stylen, want ja, voor de zekerheid, je weet maar nooit. En ja, dit is de puinzooi, wat die lijkt. En dan echt tomaatjes en dan nog een beetje foundation. En ik ben Ghost Adventures aan het kijken. Hey, top. Nou, dit is dus ook wat ik moet gewoon proberen te maken. Let's try. Het plan is gewijzigd. Ik heb een andere foto gevonden die ik gewoon proberen na te maken. Dus deze. Ik vind die zelf iets mooier. Dus dat ga ik proberen met dit. Yep. Nou, de ogen zitten er ook op. Het heeft even geduurd, maar op zich, I'm fine with it. Dan nog blush, nog highlighter, nog lippenstift, maar die doe ik pas door, mascara. En false lashes, I think. Ja. Nou, make-up zit er helemaal op, mascara heb ik op, lippenstift doe ik straks pas als we daar zijn. En nu moet ik deze troep gaan opruimen. En mijn ogen doen. Yay! Nou, mijn haar is gedaan, mijn make-up is gedaan. Dus dat kan ik doen. Nou, ik zit nu in de auto onderweg naar Studio Halenbrand. Want ja, we gaan samen met Studio Halenbrand gewoon naar Doesburg, zo hebt. Doesburg, ja. Doesburg. En Doesburg. Nee, Duisburg. Doesburg is in Nederland. Het is zo gaat, ik weet het niet. Maar dat is een hooranje. Dus we gaan met één auto, maar ik heb 2 koffers mee me en 1 grote mand met eten. Ja, en nog een tas. En dat gaat leuk zo weer. Yay! Nou, ik ben dus nu bij Studio Halenbrand, want we gaan dadelijk met Kevin en Kevin gewoon voor dus naar Duisburg, zo gaat het in Duitsland. Dus we zijn nog even hier. En dat is het ontbijtje van Kevin. Ja, en ik ben zielig. Ik moet het met een flesje water doen. Ja, we zijn dus nu aangekomen op de bestemming. Daar is het allemaal. Met de Halenbrandbus. Het wordt lekker gezellig. En ik moet dus dadelijk een eind van zo'n hele hoge toren. Ja, yes. Love it. God, mijn haar stond draadje. Loopt eigenlijk te snel. Met je knie. Ja. Goed? Ja, loopt die te snel. Ja, ik ben Auw. Ik ben foto's aan het maken. Ja, ik weet hij. Hij is foto's aan het maken. Ik ben mooi poezen. Dat was mijn neus. Dus we hebben het foto's gemaakt. En oké, ik ga de volgende kleur gewoon aantrekken. Top. Ga jij bepalen wat ik aantrek? Lucifer. Ja, ik ga als Lucifer. Jee. Mooi. Ogen dicht. Ja. Waar is het? We zijn dus klaar met de fotoshoot. Ik heb alle foto's gemaakt. En ik met mijn carnavalsbakje. Dus en hier zijn 2 kleine kindjes. Of ja, eigenlijk 3 kleine kindjes. Aan het spelen. En ik zit hier lekker te wachten tot ze klaar zijn. En ik heb er nog eens. Top! Nou, ik sta niet veel, maar we stonden de opnamestudio op de single nooit meer een ander gaan opnemen. En ja, Gert gaat nu zien hoe dat is verlopen. Let's go! Ik wil wel stoppen, ik kom door gewoon niet genoeg, geen kant meer op. Wat ze met mij gedachten, daar zit ze mijn ganse leven op de kop.
opname en het gaat eigenlijk super, toch Diana? Ja, ik ben daar niet ontevreden. En ja, dus we gaan nog even lekker door en hoe het eindresultaat wordt ziet, ja, dat krijg je binnenkort wel weer. Dag en nu shoot. Tot dan. Ben bezig. Ja, prima. Nou, de opnames zitten erop. Het ging vrij goed, moet ik zeggen. Nou, ik vond het hartstikke goed. Ja, dus Zeker. Het ging hartstikke ik ben benieuwd naar het eindresultaat. Gaan we even snel luisteren. goed. Ja, ik ben benieuwd. Nou, we zien die B-studio brand en als je kunt zien hangen er allemaal lampjes aan begin. Ja, waarom vraag je nog af? We zijn bezig met de videoshoot, of videoclip, dat is maar hoe het gaat wel nemen. Ik vind videoshoot ook wel eigenlijk een leuk woord. Maar in ieder geval videoclip van de single Nooit meer een ander. En ja, vandaag zien we bij Hellebrand zelf een shoot te doen met allemaal lampjes. Mijn make-up is gedaan, horen zijn gedaan, dus ik stond er ook heel charmant bij op een dingetje. En ja, dus voor mijn part kan ik er eigenlijk gewoon beginnen. Kevin, is er klaar? Gelukkig zijn we in het donker. Nou, we zijn nu op de volgende locatie waar ik natuurlijk mijn videoclip ga schieten. Ja, het ziet er een beetje vervallen uit allemaal. Maar ja, het maakt niet uit. Het is juist heel spannend om in een locatie te komen waar alles bijna op instorten staat. Top! Dus ja, ik ga maar eens beginnen. Nee. Hey, ik kan het eindelijk snel. Yay! Ik heb een sticker en die ga ik nou ergens plakken. Maar natuurlijk niet even een beeld voor de shoot, dus we gaan even daar doen. En dan wil ik... Nee, ik ga niet over iemand zijn piers heen, want dat vind ik respectloos. Klak. Nou had ik je. We zijn weer op de allerlaatste locatie waar we gaan shooten en ja, dit is een zeer mysterieus en geheime plek in het bos. Ik weet zelf niet hoe dat is eigenlijk. Maar ja, dan gaan we de laatste beelden schieten met vuurwerk en rookbommen en gifgas. Nou, grapje natuurlijk niet, maar ik ken wel een beetje stikken van dat spul, want het is best pakkend op de keel. Snap je, ik wil nog zingen en dat is niet zo handig. Maar we gaan het ook proberen. Jee, en dan vloog een mug bij je weg.
gelijk eindelijk een bed van een hele familie maar een super leuke dag. Het was allemaal super leuk. Ik ben mijn stem al een beetje verloren. Dus ik ga lekker slapen en ik hoop dat ik jullie de volgende video weer terug zie. En het enige wat ik nog hoef te zeggen is, laat een duimpje omhoog achter, laat een leuke comment achter, abonneer je op mijn YouTube kanaal en dan is het laatste wat ik wil zeggen. Doei!